Niet alleen de Maas verbindt Limburg, maar ook de blaasmuziek brengt de Limburgers bij elkaar. De muzikanten van Pro Class Brass Band komen uit alle hoeken van Limburg. Zij spelen op het allerhoogste niveau, de concertdivisie. En hier in Maasbracht bereiden zij zich voor op het LBM Concertconcours. Uiteraard wil ik weten wat zij ervoor moeten doen om die topprestatie te leveren. Ga in noordoostelijke richting naar de tramlaan. Kijk, Ralf Scheurs, ja. U bent gearriveerd. Hallo Ralf, Emiel. Hey! Dit is Ralf Scheurs. Hij speelt euphonium bij de Pro Class Brass Band Limburg en dirigeert ook verschillende orkesten. Mag ik naar binnen komen? Tuurlijk, kom binnen. Dankjewel, Ralf. Waarom speel jij graag in de brassband? Ik speel bij Brass Band Limburg omdat het uitdagend is, maar ook omdat het een virus is wat je te pakken heeft gekregen hier. En dat samen muziek maken met diezelfde mensen die dat virus hebben, dat heeft iets speciaals. Ja, die kern, die groep, het zijn allemaal steengoede muzikanten die allemaal hetzelfde willen en dat is mooie muziek maken. En dan liefst zo goed mogelijk. Ik ben begonnen op bugel en dat ging rampzalig. En ik ben op een gegeven moment overgestapt op euphonium omdat ik blijkbaar letterlijk een te grote mond had voor dat kleine mondstuk. En op euphonium ging dat in één keer zo ontzettend goed. Mijn klasgenoten op de middelbare school, daar zeiden ook een paar van, wat doe jij? Want ik ging vaker in de pauzes of in een tussenuur. Keek of het muzieklokaal vrij was en dan ging ik daar muziek maken. En dat vonden ze af en toe heel raar dat ik niet met hun mee ging voetballen. Maar ik wilde het liefst van mijn hobby mijn beroep maken, want ik vond niets mooier dan iedere dag muziek maken. Het kost je toch alleen maar tijd en moeite? Dan verdien je niks meer en dan moet je ook nog in die brassband spelen. Waarom doe je die moeite ervoor? Ja, omdat ik speel zo graag in die brassband, omdat het een groot stuk passie is. En dan doe je er ook moeite voor. Als jij iets graag doet, dan ben je ook echt bereid om daar enorm veel energie in te steken. Bente, vrouw van of vriendin van Ralf zie ik hier op het kopje staan ook nog. Verloofde. Verloofde? Ja. Betekent dat voor jou dan ook een extra belasting, zo'n concours? Ja, eigenlijk wel, want hij is veel meer tijd eraan kwijt. Dus is hij net wat minder tijd bij mij. Ja, en dan denk ik, beste Ralf, moeten wij er eens niet over hebben? Of hoe gaat dat dan tussen jullie twee? Nee, hij luistert ook soms wel af en toe naar mij als ik zeg van... blijf eens lekker een avond gezellig bij mij thuis. Maar ik steun hem daarin. Koffie, dankjewel. Hallo Carlijn, Hallo. Emiel. Dit is Carlijn Salde. Zij is muziekdocent en zij speelt bugel bij de Pro Class Brass Band Limburg. Mag ik je even wat vragen over het LBM Concertconcours? Ja, tuurlijk. Kom binnen. Ja, dankjewel. Tot volgende week, hè? Hoi. Waarom gaan jullie op concours met de Brass Band? Wat ik heel belangrijk vind, is dat we echt naar dat moment toe werken. En dat we echt groeien als groep. En dan een ontzettend geweldig concert kunnen neerzetten. Want daar ga ik wel voor. Waarom is die Brass Band zo belangrijk voor jou? Ja, wat voor mij heel erg mooi is dat het alleen maar koperinstrumenten zijn met slagwerk natuurlijk. Ja, ik ben toch wel een grote koper-fan. Dat is zo'n kleine wereld, vooral de koperwereld. En dat vind ik ook heel speciaal aan Brass Band Limburg. Dat je vanuit allerlei richtingen samenkomt en dan op de maandagavond mooi samen muziek gaat maken. Deftig. Adem. Hey Bob. Hey, ja, hoi. En? Was Dat is goed? Ja, zeker. Anders boven, dus Is goed. de wedstrijd. Jo. Jo, Hoi, hoi. hoi.
bent niet in de voetsporen van je vader getreden, die professioneel muzikant. Nee, nee. Waarom niet? Dat zou je toch zeggen, dat is logisch? Ja, eigenlijk wel. We hebben het er toen de tijd over gehad en daar heb ik heel lang over getwijfeld. Maar uiteindelijk kwam toch het punt naar voren dat met het vooruitzicht dat ik ook veel moest gaan lesgeven, dat ook niet mijn ambitie was. Als ik ervoor had kunnen tekenen op dat moment van ja, je gaat alleen maar spelen bij een Berliner of iets anders, dan denk ik dat ik daarvoor getekend zou hebben. Alleen dat vooruitzicht, dat was er toen niet. Het had gekund, maar ik heb het gewoon als hobby gehouden. Je zit daar met professionele muzikanten ook. Dus zijn jullie harder tegenover elkaar? Je wil natuurlijk samen met die brazen, je wil samen met het team wil je een zo goed mogelijke prestatie neerzetten. En waar het uiteindelijk in die muziek om draait, je wil mensen meenemen in een verhaal, je wil mensen emotioneren en dat is uiteindelijk waar het denk ik om draait. Erik Stevens. Hey, Hallo. Emiel. goedenavond. Bestuurslid en bastrombonist van Pro-Class Brassband Limburg. Inderdaad. Je bent de stoelen klaar aan het zetten, zoals we zien. We gaan zo meteen beginnen met de repetitie. Elke stoel is geld waard, heb ik begrepen. Ja. Leg dat eens uit. Want hoe komen jullie aan het geld voor de Brassband Limburg? Wie zit hier? Ralf Schreurs, solo euphonium. Dus als ik tegen jou zeg, euphonium is het mooiste instrument wat er bestaat, zeg jij, je krijgt van mij 100 euro. Want zoveel is die stoel waard. 100 euro. Hier zit je normaal met je trombone. Is toch 100 euro. 100 euro. De dirigent, die staat op de bok. Staat nu een symbolisch bedrag van 2500 euro op. Het kost wat. En mijn dirigent Maar Renato Mele is het geld zeker waard. Zeer zeker, maar als die stap te groot is, dan zijn we zeer bereid om daar eens over te praten. Ook met Renato samen natuurlijk. Waarom doen jullie mee aan het LBM Concertconcours? Om te winnen. Goed, daar hoeven we niet moeilijk over te doen. Elke dirigent die gaat, of naar het WMC of wat dan ook, die wil winnen. Waarom doe je dat in godsnaam? Dit kost jou toch alleen maar tijd, geld en moeite? Je bent toch gek of niet? Hè? Nou, ook gek niet. Ik ben wel gek op die muziek. En dat kun je ook op een gegeven moment niet laten. Het zit gewoon in je bloed en daar sta je mee op, daar ga je mee slapen. En je wil er altijd weer iets moois van maken. Doen jullie aan vooropleiding of aan scouting? Want jullie zijn niet de vereniging zoals een normale vereniging is. Wij zoeken die eigenlijk, ja. En via kom je dan wel te weten van, oh, daar loopt een leuke trompetist rond of een leuke buul. En zo proberen wij eigenlijk het zaakje draaiende te houden in die bezetting. Uitgeblazen.